Er bestaat zo'n 2013 al een provinciale subsidieregeling voor het opruimen van asbestdakken op agrarische bedrijven. Er is goed €1 miljoen voor beschikbaar. Maar de regeling rint net zo goed. Nog maar 15% van de dakken is op dit staat saneerd. We merken dat boeren het wel weten, maar te min doorgaan omdat ze het inplannen in hun bedrijfsverordeningen. Dus het is net dat ze op voorhand al dat asbest er al hebben, maar zorgen wanneer dat ze hun bedrijf aanpassen willen, een nieuwe scoren, een nieuwe stal bouwen en dat ze het erop aanpassen en dat leidend is bij hun. Mansveld is juist in Nijbeets om de regeling op een nij onder de aandacht te brengen en het nieuwe besluit bekend te maken. Noodzakelijk vindt ze, want asbest moet zo gauw mogelijk van de dakken af. Asbest is heel slecht voor de gezondheid. En wat ik wil is dat per 2024 alle asbestdaken uit Nederland weg zijn, vervangen zijn. Het liefst door daken met zonnepanelen. Want het asbest verweert hoe langer het erop ligt door de weersomstandigheden. En dan komen de vezeltjes los en die zijn gewoon heel slecht voor de gezondheid. De subsidieregeling van de provincie is keppelen onder de installatie van zonnepanelen. Op de borkerij van de familie Van Linden binnen die Verline Airline. En ze binnen de Wiesmaai. Het is voor mij heel aantrekkelijk. Het is zeldzaam dat het zo vaak zo mooi past. Boekhoudtechnisch ik. En ik zie wat het dit hier nou opleveren had, denk ik dat het, het is een mooie vlekkerij is, maar zit ik altijd maar. Dat past me wel. De bedrijven die het asbest opruimen krijgen het nog druk. In het hele land luidt nog zo'n 120 miljoen kantenmeter asbest op de dakken. In een agrarische provincie als Friesland gaat het nou alle gedachten om aardig wat kantenmeters. Mansveld had er alle vertrouwen in dat het goed komt. We hebben gesproken met de sector en gezegd dit is het plan. Kunnen jullie dat leveren? En die hebben gezegd ja, dat kan. Dus ik hoop dat veel eigenaren met asbestdaken zien wat het rendement kan zijn van het afhalen van daken en bijvoorbeeld zonnepanelen erop. En dat ze snel beginnen. De provinciale regeling rint op 1 september af, maar de kans is groot dat deze verlengd wordt.